Deze week in Le Bourgeois. Restaurants worstelen met duurdere inkoopprijzen en illusionist Hans Klok begint nationale tournee in Maastricht. Veel producten worden duurder en dat merken zeker ook de restaurants. Ze redden het vaak niet meer met de eerder vastgestelde menuprijzen en voelen zich genoodzaakt om maatregelen te nemen. Ja, dat is sky high tegenwoordig. Het wordt steeds duurder allemaal, maar ook op alle fronten natuurlijk. Hè. Gas, vlees, vis, dranken, alles wordt steeds duurder natuurlijk. En hoe ga je daarmee om? Vallen er nog afspraken met leveranciers te maken of zeggen die wij krijgen het ook maar te horen? Nee, meestal niet. Kijk, we hebben natuurlijk hele goede relaties wel met onze leveranciers. Dus we proberen wel nog wat dingen te regelen, maar ja, uiteindelijk moet het kosten wat het kost. Wat ik wel altijd doe is, zeg maar, we proberen wel altijd echt producten uit de regio te halen en seizoensgebonden. Kijk, als jij aardbeien wil in december of asperges, ja goed, dat gaat er niet worden, dan betaal je sowieso meer. Ja. En we werken met 2 menus, dus waardoor wel altijd onze inkoop best vast is, zeg maar. En we hebben heel weinig wees door die 2 menus. Okay. Maar lukt het dan om niks door te breken naar de klant? Of nou, is er de laatste maanden toch iets aan de prijs veranderd? Ja, we hebben in januari hebben we al een beetje, want toen begon al iets te verhogen. Hebben we iets aan het eten, zeg maar, aan de food hebben we een beetje verhoogd. Maar we zijn pas bezig, dus we willen ook nog niet meteen alles volle map. Dus we hebben wel de prijzen van de drank een beetje aangepast. Ja, de laatste paar maanden zie je inderdaad dat de prijzen behoorlijk gestegen zijn. Zowel van een visboer of een lokale vleesleverancier. Dat is natuurlijk wel schrikken, want we komen natuurlijk al van een behoorlijke crisis, de corona achter de rug. Dan moeten we het leven hervatten en dan ga je nieuwe kostprijsberekeningen maken, nieuwe menus samenstellen. En ja, dan is het meer denken dan voorheen eigenlijk. Ja. Hoe gaan we daarmee om? Nou, gewoon veel lokaler inkopen, hè, direct bij de bron. Of nou een aspergeboer is op dit moment, of bij de slager direct het vlees halen. Maar ook denken aan veel meer producten vuiler inkopen. Hè. Dus het vlees van bod af aan te verwerken. Het vis meer schoonmaken, maar ook een beetje creatiever nadenken om op een goedkopere manier leuk bezig te kunnen zijn. Maar dus inderdaad ook meer richting het lokale, rechtstreeks inkopen. Is daar de prijsverhoging bij die leveranciers iets minder of omdat er een schakel minder tussen zit? Ik denk dat het belangrijk is dat er een schakel minder tussen zit. Je hebt ook echt direct beeld bij hetgeen wat je in handen hebt. Je komt ook op ideeën van producten wat je eigenlijk niet wilde inkopen. Waar je op dat moment denkt van, oh, dat kan ik op dit moment in deze tijd al wat mee. Ja. Vegetarisch koken, daar zijn we ook steeds meer aan doen. Ja. Meer groenten te verwerken tot creatieve mooie gerechten. Het zet je verplicht aan tot nog creatiever te worden eigenlijk dan? Ja, dat sowieso. Ja. Ja. We zien dat alles duurder wordt. We krijgen mailtjes en berichtjes van de leveranciers. Dat ze gewoon bijvoorbeeld een eitje is dan ook al 10-20% duurder. En de gas uiteraard, maar ook een stukje wortel of het vlees. We hadden nu laatst de visboer die gewoon leveringskosten ging doorberekenen. Helaas, de afspraken gelden niet meer. Nee, we zullen toch de prijzen moeten aanpassen. Onze excuses, maar ja, en zo gaat het balletje rollen. Dus. Kun je alles doorberekenen naar de klant, naar de consument? Of zegt hij op een gegeven moment ook van, ja, je kunt niet voor een biefstuk of een €50 gaan vragen? Nee, dat klopt. Op een gegeven moment hebben we op het begin van het jaar hebben we natuurlijk al onze prijswijzigingen doorgevoerd. Dat was natuurlijk nog voor de situatie dat alles duurder werd. Dus we hebben nu bewust gezegd, we houden gewoon onze huidige menuprijzen in stand. Maar we gaan wel meer zorgen dat we minder afval hebben. Dus echt het maximale van ieder ingrediënt te gebruiken. Het Koninklijk Huis is vertrokken en nu wacht Maastricht een ander soort magie. Namelijk van de illusionist Hans Klok. Die met een nieuwe show, onder andere stukken uit zijn show uit Las Vegas, hier de komende 3 weken zal laten zien. Ik zou natuurlijk 10 jaar in Las Vegas optreden. Nou, toen kwam de COVID, nadat we daar 1,5 jaar hadden opgetreden.
Hebben we nog een half jaar zitten wachten, maar dat ging nooit meer voorbij. En toen zijn we terug naar Nederland gekomen. Toen belde Alberto Alto van waarom ga je niet met een circus? Want een circus is bijna buiten open lucht. Dus de gemeentes doen een beetje zo, kijk door de vingers. Dat was vorig jaar een heel groot succes, Hans Klok en Friends. Dus, maar ja, wat je zegt, het is een stuk uit mijn Las Vegas show. Afgewisseld met internationale circus acts. Want daar heb ik natuurlijk mijn leven lang mee opgetreden. Dus ik heb nogal wat contact in die wereld. Ja. En ja, nu hebben we zeg maar 2.0, de deel 2 daarvan. En we beginnen hier in Maastricht. Dat is de aftrap voor de nationale tournee. Aftrap voor de nationale tournee die 4-5 maanden gaat duren. Maar ja, combinatie, dat is natuurlijk het fijne als je variété-artiest bent. Kun je en in een circus optreden en in een theater optreden. En ja, het is ook, het leuke van circus is dat mensen het een beetje vergeten zijn. Omdat de circus natuurlijk de afgelopen jaren veel problemen hebben gehad. Doordat er geen dieren meer mochten. Ja. En toen heeft het circus zichzelf weer een beetje moeten uitvinden. En daardoor kwam er weer plek bijvoorbeeld voor mensen als mij. Want illusionisme, goochelaars, illusionisten, telepaten, fakirs zie je zelden in een circus. Terwijl het wel de oorsprong heeft, want Houdini, het grootste voorbeeld, de boeienkoning. de boeienkoning, begon als koordanser en toen viel hij van het koord, brak hij een been. Ja. Toen is hij zich gaan richten op de kunst van ontsnappen en illusionisme. Nou, de rest is geschiedenis. Dus van oorsprong hoort de goochelaar en illusionist wel thuis in het circus. Zeg, en destijds was ook veel in de publiciteit Las Vegas en onze vriendin Pamela Anderson. Heb je nu een Limburgse variant daarop, zou ik maar zeggen? Ik heb geen Limburgse variant op Pamela Anderson. Zij speelt trouwens nu in Chicago, in New York, in de musical Chicago. Dat schijnt ze heel goed te doen, dus ik ben blij voor haar. Ja. Ik verwacht haar trouwens wel dat ze nog in deze tournee een keer langskomt. Maar omdat ik ik heb een leuke klus voor haar, we noemen dat een snabbel. Ja. En nou ja, dan zal ze zeker een voorstelling meepakken. Zeg, en de toekomst van jouw vak, want de hele showbiz is natuurlijk in transitie. En hoe zit dat in jouw branche? Nou ja, zeker. Er is nogal wat aan de hand in de showbiz. Je kan niemand meer boeken voor een optreden, want de helft zit volgens mij in de bak. Maar, ja, dat is dan lastig natuurlijk. Maar nou, ik denk dat dit altijd blijft bestaan, omdat mensen altijd geëntertained willen worden. Al ben ik soms bang dat de technologie ons gaat inhalen. Dat er zeg maar, over 100 jaar een bril bestaat, dat je overal doorheen kan kijken en dat je alle trucs kan doorzien. Maar de magie blijft? De magie blijft altijd, want als je... ja, kijk, mensen weten dat het niet echt is, maar als je toch iemand een meter van je af in de lucht ziet zweven, ja, dat is toch, blijft magisch.